Onuwachu, zouden Genk zeggen. Dit zijn nog eens elftal. Ja, we kennen ze. Of de mensen die de beide ploegen volgen, kennen ze alleszins. En dan zien we vooral bij toch nog bijna eruit geraakt. Hashioka, goede voorzet. Uitstekend zelfs. En Hayashi. Trapt, maar... Oké, het is buitenspel, Nico. Dat is duidelijk. Dat zagen we. Trezor. We hebben nog niet veel voetbal gezien. We zijn een kwart wedstrijd ver. Nu misschien. Arteaga. Goeie voorzet in één tijd. Samatta. Wauw. Eerste vlotte geslaagde aanval van Racing Genk. En daar is Samatta met de 0-1. Normaal gezien in die positie, dit soort voorzetten, die worden dan met curve gedraaid. Maar deze bal is gewoon strak voor de goal gezet. In de rug van de drie verdedigers van Sint-Truiden die daar staan. En uiteindelijk is de enige bereikbare speler van Genk in de 16, Samatta. En die wordt dan dankzij die perfecte voorzet gewoon gevonden. Nou, niet te verdedigen ook. Nee. Moeilijk. Maar het balletje dat voor wordt gegeven door Arteaga. Okazaki voor Konaté. Tja. Tom balverlies van Konaté. En zo maakt het Genk makkelijk natuurlijk. Trezor. Ah, geweldige bal weer. Samatta. Net niet. Ja, dit mag tussen de palen, Nico. Ja. Hij ging er ook vol voor. Ja, maar ook goed gezien door Trezor. Hè. Die wist perfect waar Samatta daar stond. Helemaal alleen aan voor... Tweemansmuurtje heeft Maarten van der Voort gezet. Gianni Bruno gooit hem toch in de tweede zone richting Frank Boya. Daar gaat hij. Ja, het is 1-1. Het was niet Boya. Het was wel... Nou, wie uiteindelijk? Welke Japaner? Was het Hayashi? Controle ook bij dit soort fasesracing ging, maar hier wordt het wel dan verloren. Okazaki verlengd en het is eigenlijk Konaté, denk ik. We gaan eens kijken. Ja, Okazaki of Konaté is de bal achter de lijn. Is de bal achter de lijn of niet? Net achter, net voor. Okazaki lijkt degene te zijn die wordt gevierd, maar ik denk dat de bal niet helemaal over de lijn was op het moment. En dan is het Konaté die hem verlengt. En dan is het ook altijd gevaarlijk in zo'n situatie dat je geen buitenspel staat. Hè? Inderdaad. Nee, bal niet buiten. Samatta voor Heijnen. Samatta gaat eens trappen. En waarom niet? Samatta met Teixeira. Daar is Munoz met de stiel. Daniel Munoz op snelheid. Munoz en Schmid met een goede redding. Nog niet gedaan. Peensel. En Samatta. En daar is de 1-2. Schmid. Ai, ai, ai. Lambrechts wijst naar het midden. En bij STVV protesteren ze. Maar ik denk niet dat daar reden toe is. Kunnen maken. En dan is er de goede actie. De dribbel. Het schot. De redding. De fantastische redding. En dan... Peensel die wacht. Hij zit erbij. Hij lijkt technisch heel onderlegd is. En de bal vrij makkelijk. Oh. Daar gaat Hara. Foutje bij Genk. Hij moet het wel alleen doen. En dan maakt het natuurlijk een pak moeilijker in volle ren. Koita met Munoz. Daar is dan toch de versnelling. De voorzet is geweldig. Hara. En wat een save van Maarten van der Voort. En dit was een belangrijk. Alweer. Daar gaat Bruno in de rug van Cuesta. Gianni Bruno. Gaat zelf zijn kans en nu zit hij er wel. Geweldige actie van Gianni Bruno. Helemaal in zijn eentje doet hij het. Een echte spits. Hij verrast Maarten van der Voort aan de eerste paal en het is weer gelijk. Hij komt dan naar binnen en uiteindelijk gaat hij toch net iets te gemakkelijk voorbij. Zijn directe tegenstander. Cuesta laat zich toch wel te makkelijk ringeloren in dat duel. Hij kan alleen maar terug naar binnen. Hij weet het, Cuesta. En toch geeft hij hem een metertje die ruimte om te kunnen uithalen. Korte hoek, dat wel. Ja, Cuesta uit zijn comfortzone. Weggelopen uit dat centrum. Ja, maar hier, Nico. Staat hij ervoor, hè? Je geeft hem net iets te veel ruimte. Het is natuurlijk ook de kwaliteit van de aanvaller in deze. Het is voorbij hier op Staaien. STVV pikt 2 punten af van de leider van Racing Genk.